Bij Spanje denkt de meeste lui meteen aan de zonnige zuidelijke kustplaatsen. Maar Spanje is nog wel iets groter. In deze vlog kijken we er eens in Noord-Spanje achterin. En nu vooral in de strekken Asturië aan de groene noordkusten. Dit is het enigste stukje van Spanje wat de Moren nooit veroverd heeft. De Asturiërs noemt dit dus het echte Spanje. En de rest is allemaal maar Tierra de Reconquista. Teruggewonnen land. Dat klinkt goed, dus we dagen laten zelf eens rondtoeren en kijken hoe het erbij ligt. Direct aan land begin worden de plannen helemaal anders. Nou, de bestemming waar we nu naartoe gaan, hebben we echt letterlijk een kwartier voor opstijgen bedacht dat we daar naartoe zouden gaan. Dus we houden het spannend, want we gaan niet naar Asturië, want dat was bestemming 1. Dat is heel nieuw. Mm-hmm. Maar omdat hier engt gewoon eerst naar Leon. Ja. Want wie weet ook met je Zonnezee. Juist hem. Dus Picos houden we nog te goed, maar eerst naar Leon. Vamonos. De stad Leon is net iets kleiner dan Enske. En dan bouwt op de resten van een oud-Romeins legerkamp. Een lange historie dus. En maar weinig toeristen. Behalve dan van de oudste pelgrims die eerst de Camino Frances naar Santiago de Compostela loopt. Dan moet je door Leon. Er zit dus een hoop mooie bouwwerken te zien. En het ligt net iets meer in de zonne. 2 gehoren om er eens in het echt een keer te gaan. De dat ik hier zin, of nou hier zit, met die bijen. Enige redenen. Nee, nou, een van de redenen waarom als ik Leon voorstel, was dat ik wist dat Leon een hele mooie stad was. Omdat ik hier al een keer dit gebouw heb betekend met Google Street View. Want ik tekende nog wel eens urban sketches. En daar heb ik uren op zitten zweten, dus ik wist dat het mooi was. Een mooie bonus, Leon. Maar wie komt natuurlijk vooral voor Asturië. Na 2 dagen klaar het op en treuren we onze Opel Corsa weer richting de Picos de Europa. We zijn in de nu zonnige Picos de Europa. Het is een van de bekendste natuurparken in Spanje en ook heel druk bezocht. Het wordt ook wel het Benidorm van de natuurparken genoemd. Een hele bekende route in die Picos de Europa, dat is de Ruta del Carrés. Die stond al op onze planning, alleen het beginpunt waar we nu naartoe gaan is wel wat anders dan gepland. Omdat ik door mijn voet gezwikt ben en we daardoor maar bij een iets makkelijker startpunt beginnen. Wat ook nog eens het mooiste punt van de route schijnt te zijn. Maar de uitzichten onderweg, die zijn in ieder geval ook heel mooi. Nou, nu ben ik heel zielig met mijn voet, maar Marten is ook heel zielig, want hij moet rijden. Ja. Even verkouden. Ja, verkouden en een beetje koortsig. Ja, Een beetje todderig, een beetje neulerig ben ik. Ook dat. Dus. Nou ja, dan kun je maar beter in een mooie omgeving zijn. Ja, maar je hebt heel goed weer. De Ruta del Carrés loopt tussen Poncebos en Caín. Of andersom. En is ongeveer 11 kilometer lang. Daarmee kun je, als je duur loopt, met 4 uur oude weg. Zoals je kunt zien is zo'n 98% van de route breedzaar en grote belopen. Hoe ver lopen kan ook niet, want er is maar 1 par. Ruta del Carrés, moet je in de West. Prachtig hè? In mijn beste Twents. Traveling Twents approved. We beginnen in Caín en dan is het redelijk te doen. En dan heb je hele mooie uitzichten. Deze wandeling heel hard, maar er zijn nog meer bergen te bekijken dan vermoeden aan andere parken. Een heel stuk minder bekend als de Picos, maar niet minder mooi. En als grote voordeel, er zijn minder toeristen. Wij zijn nu in Somiedo Natural Park. En dat is een minder populair park dan de Picos, maar zoals je kunt zien
wel echt hartstikke mooi. Een van de dingen waar Somiedo wel bekend om staat, en dat is een beetje in de categorie, dit vertel ik pas aan mijn moeder na de vakantie. In dit gebied komen nog bruine beren voor. Nou, de kans om die bruine beren te spotten, die is einde zomer, begin herfst, periode waar wij nu in zitten, is heel erg laag. Nou, de enige beer die ik hier verwacht tegen te komen, dat is hier de ijsbeer die zijn jas vergeten is. We gaan in ieder geval verder met de wandeling. Naast beers kun je hier ook andere dieren treffen. Wille katten, wolven, roofvogel, herten en wille bingen. Ook te zien in de dalen van Somiedo zijn traditionele stenen hutten met een redene kappen erop. Deze taito's waren ooit onderkomst voor schepers en veeën. Mangs gebruiken ze nog. Of wordt ze bekeken door bezoekers zoals wie. Pieters is de omgeving hier gewoon al mooi genoeg. Niet alleen in de bergen is het groen. Wie trekt het vandaan naar de Costa Verde, de groene kusten? Deze kustlijne in Asturië is 300 kilometer aan ruwe zee, onmeunige kliffen, overlegene stranden en schilderachtige vissersdorpjes. Langen is zo bekend als de Costa's in het zuiden, maar misschien nog maar mooier. In ieder geval stukken heiniger. Maar kleur vind je niet enkel aan de kusten. Achter de gevels van deze Asturiaanse gebouwen steekt nog een heel hoop mooie verhalen. Het meeste van Asturië zit er zo uit. Een beetje een boerenspul, niks mis met. Maar dan valt het extra op dat er mangs ook zulke huizen tussen staan. Daar zit de Casonas de Indianos, Indiaanhuizen. Dat is van emigreerde Asturianen die naar de Indiaanland zijn gegaan. Dus naar Puerto Rico en Cuba, Latijns-Amerika. En die zitten onmeunig rieken, een aantal zitten wierkum en die heeft hier zulke huizen toe laten zetten. Om te laten zien hoe rijk ze waren. Ook heel bijzonder, ze hebben een grote palmboom bij vuren zat. En waarom is dat bijzonder? Je zult zeggen, die hebben ze in Spanje toch allemaal? Nee, in dit deel van Spanje niet. Dit hebben ze met een uit de nieuwe wereld. Maar dan hoort hij eigenlijk niet in het klimaat. Dus, daar weet je ervan. Deze Casona's tref je ook kort bij het vissersplaatsje Curiero. Omdat het prachtig schilderachtig in een innaam ligt, trekt dat natuurlijk een onmeunige hoop toeristen. Maar daar leken nog niet alle inwoners er ongelukkig met. Mooi om de middag door de smalle struitjes te gengelen, dan stikken klim de boom te maken en oude baaien in de stad op te kijken. Maar ons voelt mooi en net wat te druk. Nou, we hebben al een aantal dingen leren waarderen aan Asturië. Maar de Asturische keuken is er niet één van. Dus we zijn nu een uur gereden om naar een restaurant te gaan waarbij een 5-sterren hotel zit. En of de maaltijd ook 5 sterren waard is, dat gaan we nog zien. We gaan ons geluk beproeven. Ben je er al aan toe? Heb je al honger? Ik lust er wel wat op me tellen. Oh ja, want het heet restaurant Tella. Moet er nog even bij zijn, anders is je grap niet. Doei! Als kas op een taart kregen we er nog een mooie zonsondergang bij. Of Asturië nu echt Spaanse vult als al die Costa's deze weekend. Wie kan het nog niet echt zeggen als boetenstanders. Wauw, wat weet, en wie hoopt Ino ook, is dat in stukken Spanje prachtig mooi is en dat er nog een hoop te ontdekken valt.